Israël nieuws via WhatsApp. Meld je nu aan via cvi.nl/WhatsApp. I'm a teacher. Ik ben een leraar, Not a lecturer. niet iemand die lezingen houdt. And in our teaching tradition, it's very much of a back and forth and question and answer. Onze traditie van leren is het heel erg zaak van vragen en antwoorden heen en weer. So when I speak and teach, if you don't say, "What is that? Why are you saying that? Explain that." You think you're being polite, but I think you've fallen asleep. Dus als ik bezig ben en u zegt, wat betekent dat nou? Wat zeg je nu? Waar heb je het over? Dan denkt u misschien dat u beleefd bent. Maar ik denk, ze vallen misschien wel in slaap. So I'm going to teach about prayer and the land of Israel. And all of us. Ik wil graag dus een lezing houden, onderwijzen over Genesis en het gebed van het land Israël en over ons allemaal. I may mention terms or ideas that may be new to you. So please, if I say something, don't be embarrassed. Say, "Excuse me, what does that mean?" And I'll be happy to explain. Ik gebruik misschien wel woorden en termen die u vreemd voorkomen, dus aarzel niet om, als dat het geval is, te vragen wat dat betekent. In the book of Bereshit, Genesis. In het boek Bereshit, Genesis. So you might remember the story at the very beginning of the snake, of the serpent. U kent natuurlijk het verhaal uit het begin, het verhaal van de slang. Chapter 3, verse 14, 15, we're given the punishment after the snake, whatever the serpent says, whatever he says, does whatever he does. So God says to him, "Cursed you will be from all the animals. You will crawl on your belly and you will eat dirt all of your life, all the days of your life." In Genesis 3, vers 14 en 15 lezen we over de vervloeking van de slang. Toen zei de Heere God tegen de slang, omdat u dit gedaan hebt, bent u vervloekt. Onder al het vee en onder alle dieren van het veld. Op uw buik zult u gaan en stof zult u eten al de dagen van uw leven. The master, the teacher, Rabbi Menachem of Kotsk, De meester, de leraar, de rabbi Menachem van Kotsk, who was one of the great Hasidic teachers. een van de grote Chassidische leraren. Let me just say that the Hasidic movement was a great revivalist spiritual movement that swept across the Jewish population of Eastern Europe in the 19th century and brought fire and passion to many, many Jewish people who had fallen into the despair of exile. De Chassidische beweging was een opwekkingsbeweging, een geweldige, krachtige opwekkingsbeweging in de 19e eeuw. En die trok door heel de Joodse wereld, daar gaf nieuw vuur in heel de Joodse wereld. And many of its great leaders and masters often have innovative and new explanations of previous well-known teachings. Veel van deze Chassidische leraren hebben verrassende nieuwe uitleggingen van voorheen al bekende uitleggingen. So the Rebbe, Hasidic teachers are known not as rabbi, but as Rebbe. De Chassidische leraren, meesters, die zijn niet bekend als rabbi, maar als rebbe. So the Rebbe of Kotsk, as he's known, asked the following question. Dus de rebbe van Kotsk die stelde de volgende vraag. What kind of punishment is it to the serpent to say you shall eat
dirt all the days of your life. That's not a punishment. You'll never go hungry. You'll never be missing anything. Wat is dat voor een straf eigenlijk die over de slang wordt uitgesproken? Dat hij zijn buik zal gaan en stof zal eten. Dat is helemaal geen straf voor hem. Hij zal dus nooit honger hebben. Want hij gaat altijd op zijn buik door het stof. So the Rebbe, the master, said that the greatest punishment is when God says to someone, take whatever you want. Don't be missing anything. But don't turn to me under any circumstance. De grootste straf die iemand geeft, zei dus de Rebbe van Kots, is dat God zegt, ik geef je alles wat je wilt, wat je maar nodig denkt te hebben, maar je mag niet naar mij je keren. Je kunt niet tot mij je keren. Because in our tradition, all prayer comes from the sense of lack, of missing something. And if you're not missing anything, you will not pray. Want in onze traditie komt de behoefte aan gebed allemaal uit een behoefte, uit gebrek aan iets, en dat we ergens gebrek aan hebben. En zo roepen we tot God. We'll get back to that in a minute. Straks komen we erop terug. In Jewish tradition, there are 613 laws, obligations that are found in the Bible. Volgens de Joodse traditie zijn er 613 geboden die in de Bijbel gevonden kunnen worden. That is a very old tradition. Dat is een hele oude traditie. However, the tradition only gives us a total number of 613 and does not give the exact numbers or the exact names of the different commandments that are included in that 613. De traditie geeft dus alleen het aantal, het getal van 613, maar geeft niet precies aan welke die 613 geboden dan zijn. And so there are a number of different attempts by early Jewish sages to compile the list of the 613 commandments. Dus we kennen heel wat pogingen van vroege Joodse wijzen om deze 613 geboden op te sommen, samenvatting te geven. This was something that was particularly studied and explored in the early Middle Ages. Vooral in de vroege middeleeuwen werd daar veel studie naar gedaan. One of the primary teachers of Jewish law in the early Middle Ages, and to this day much of our knowledge and tradition is based on his understandings, was Rabbi Moses Maimonides. Een van de bekendste van die vroeg-middeleeuwse leraren op wie nog veel van onze uitleggingen nu gebaseerd zijn, was Rabbi Moses Maimonides. Who lived in North Africa and Egypt in the 12th and 13th century. Die in de 12e, 13e eeuw in Noord-Afrika en Egypte leefde. And he compiled the most authoritative list of the 613 commandments. Hij gaf de samenvatting, de meest autoratieve, hoe noem je dat? Gezaghebbende, juist dat is het goede woord. Gezaghebbende lijst van de 613 geboden. However, where there is one opinion, there is always another opinion. Maar natuurlijk, als er één mening is er ook altijd een andere mening. And another one of the great Jewish sages of the Middle Ages, who is known by the name of Nachmanides, not Maimonides, but Nachmanides. Een van de andere bekende rabbijnen uit de middeleeuwse leraren uit de middeleeuwen was Nachmanides, niet Maimonides, maar Nachmanides. And he took issue on a number of critical points with Maimonides. En op een aantal punten was hij het nogal oneens, maar had hij kritiek op Maimonides. One of the major arguments of dispute between them is about the idea of prayer. Een van de belangrijkste punten van dispuut tussen deze twee mannen was de zaak van het gebed. Is there or is there not a biblical commandment to pray? Is er wel of geen Bijbels gebod om te bidden? Now, in these arguments, each side tries to bring proof texts which show that this particular idea is yes a commandment, not a commandment, yes written, not written. En die discussie bracht natuurlijk ieder zijn punt in, dat is wel of dat is niet op grond van Bijbelse gegevens. Nachmanides proves by
exploring some of the different verses in different books of the Bible, particularly in the 5 books of Moses, and he proves that prayer is actually only a commandment when one is in distress. Vooral uit de 5 boeken van Mozes trok Nachmanides de conclusie dat er wel een Bijbels gebod is voor gebed, maar vooral wanneer iemand echt in nood verkeert. In other words, that when a person, either an individual or a group, feel that they are in distress, they are in crisis, they are in trouble, then the Bible says you are obligated to turn to God and to pray. Dus wanneer een persoon of een groep mensen echt in crisis zich bevindt, dan is er een Bijbels gebod van God. Wend je tot God in gebed. Moses Maimonides says, in contrary to that there is a biblical mandated commandment to pray every single day. Maimonides stelde daar tegenover dat er een Bijbels gebod is om elke dag opnieuw te bidden. So we ask ourselves when we explore this issue, is there indeed a dispute between them in such a major issue of theology, whether or not there is a commandment to pray or not? Dus wij stellen inderdaad de vraag, in het dispuut tussen deze 2 mannen, is er inderdaad verschil van mening over wel of niet bidden? So many commentators say yes, there is indeed an argument that one position is that one only has to pray when one is in trouble, and the other opinion is that one has to pray all the time, whether or not one is in trouble or not. Er zijn er dus die zeggen inderdaad, je moet alleen maar bidden als je in nood verkeert, en anderen die de mening van Maimonides volgen, je moet altijd bidden. However, in a brilliant explanation put forth by one of the great Jewish thinkers of the 20th century, een van de grote denkers van de Joodse denkers van de 20e eeuw heeft naar voren gebracht. Rabbi Soloveitchik. Rabbi Soloveitchik. He says, he proves that there is not actually a dispute between Maimonides and Nachmanides about this area of prayer, this issue of prayer. Hij heeft dus naar voren gebracht dat er volgens hem niet echt een verschil van mening is tussen Nachmanides en Maimonides in de zaak van het gebed. But rather, it is about the definition of crisis. Maar het gaat veel meer om wat is nou precies de definitie van crisis. Nachmanides would take the position that crisis means an external and an objective problem that's coming to you from the outside. Nachmanides, een crisis is iets wat echt van buiten naar je toe komt. But Maimonides would explain that every believer, everyone who believes in God, is in a ongoing state of crisis. Maar Maimonides zegt dat iedere oprechte gelovige in een voortdurende staat van crisis zich bevindt. Why should that be? Waarom? Why should a person who believes in God and a creator, why should a person like that be in a state of crisis? Waarom zou iemand die gelooft in God in een permanente staat van crisis zich bevinden? So the answer is in the personal experience and the tension that's created between knowledge and between experience. De oorzaak ligt in de spanning die er is tussen kennis en persoonlijke ervaring. I know for a fact that there is a creator, that there is a God who is watching over the world. I know that as much as I know that I'm standing here in Nijkerk on Tuesday evening, November 8th. Ik ben er heel zeker van dat er een schepper van deze wereld is die ons ziet, even zeker als ik ervan ben dat ik nu op dit moment hier in Nijkerk voor u sta. But do I experience that always? Maar ervaar ik dat altijd zo? Do I always in daily life have the sense of clarity of God's presence, of God's light, of God's illumination? Heb ik altijd elk moment een duidelijke ervaring van Gods nabijheid, van zijn verlichting? Most people don't. De meeste mensen hebben dat niet. The daily questions of life, of living, of parking, of traffic jams, of going to the supermarket, and 1,001 things that people do on a regular basis, often which need to be done,
very often will eclipse and will block out the blinding sense of reality of God's presence. De gewone dagelijkse dingen van elke dag waar we ons mee bezig moeten houden. Het verkeer, de opstopping in het verkeer, parkeren, zorgen voor je levensonderhoud. Dat zijn meestal heel vaak zaken die ons blokkeren in de ervaring van God. And it's that yearning, it's that tension between what I know and what I experience which creates in a believer a sense of crisis to which the answer is prayer. En het is dat, die spanning tussen datgene wat ik ervaar en wat ik eigenlijk weet, dat is het, dus die crisis die er is in het leven van een gelovige. Rabbi Nachman of Bratslav, another great Hasidic master and teacher, Rabbi Nachman van Breslau, een andere grote Hasidische leraar, says that the most powerful statement that a person can say, the most powerful religious statement that a person can say is, where are you? Die zegt dus dat de krachtigste uiting die een gelovige kan doen, is de vraag, waar bent u? Because a person who walking through life knows that there is a God and yet doesn't feel it in every given moment. So the answer is prayer. The answer is a type of prayer which comes from a deep sense of yearning, of wanting to feel that presence in my day-to-day life. Dus dat is de diepste behoefte in het gebed om die aanwezigheid van God te voelen in ons ervaren, in ons leven van elke dag. And so when Maimonides tells us that there is a commandment, an obligation to pray every single day, it's not that he's disagreeing that prayer comes from a place of yearning, of crisis, of lack. He's just explaining that as religious people, we should be feeling that crisis and that yearning every single moment of our waking life. Dus als Maimonides heeft gelijk dat er een gebod is om elke dag te bidden, omdat er elke dag dus, vat maar even wat samen, dat verlangen, die opdracht is om aan God, tot God te bidden en hem ook te ervaren. I would add that sense of lack, that sense of yearning, and even that sense of crisis is not a reason for sadness. It's a reason actually for joy. Ik zou eraan toe willen voegen dat juist dat gevoel van iets te missen en dat verlangen niet zozeer een crisis is, maar juist heel goed is. When Rabbi Menachem Mendel of Kotsk, I mentioned at the beginning, tells us that the serpent will never lack anything. God says to him, you will never lack anything. That is the worst curse that can be given to a living being. Zoals ik aan het begin zei, de vervloeking van de slang die nergens gebrek aan heeft, dat is de ergste vloek die je kan hebben, dat je dus nergens gebrek aan hebt. Because if you don't lack anything, then you have nothing to yearn for. Als niets je ontbreekt, dan heb je niets om naar te verlangen. If you have nothing to yearn for, you have nothing to pray for. En als je niets hebt om naar te verlangen, dan heb je ook niets om voor te bidden. Of course, different people can lack for different things. Natuurlijk missen verschillende mensen verschillende zaken, verschillende dingen. When a person feels that the major thing they're missing is the next iPhone, so that's not such a great Als iemand yearning. denkt dat het belangrijkste wat hij mist de volgende iPhone is, dan is dat niet zo geweldig iets om naar te verlangen. However, when a person feels that what they're missing, what they're lacking, is a sense of closeness to God, is a sense of illumination, of insight, of joy, that's something indeed to yearn for and to pray for. Maar als iemand dus het gevoel heeft dat hij mist, dat die omgang met God, de verlichting van God, het inzicht dat God kan geven, dan is dat echt iets om naar te verlangen. So how is that connected to Israel, to the land of Israel? Wat heeft dat nu te maken met Israël, het land Israël? So in a very special teaching of Rabbi Nachman, In een bijzonder onderwijs van Rabbi Nachman, he builds on something that the rabbis taught about Abraham. bouwt hij voort op datgene wat de rabbijnen over Abraham onderwezen hebben. Again, Genesis chapter 15. Genesis 15 nu. Verse 7 or 6, 7 and 8.
Genesis 15 vers 7 en 8. It says as follows. This is when God is appearing to Abraham and telling him that I will bless you and I will give you children. And then he takes him outside. The Bible tells us that God takes Abraham outside and says, look up at the stars. You won't be able to count the stars. You won't be able to count your descendants. Dus als God de belofte geeft dat hij een groot nageslacht zal krijgen, zegt hij, kijk omhoog naar de sterren van de hemel. Je zult een groot nageslacht ontvangen. And then in verse 8, Dan in vers 8. it says, and he said to him, God, how will I know that I will inherit the land? God has promised him the land. God has heeft hem promised him descendants, as many as the stars in the sky, who will inherit the land. And Abraham says to God, how do I know? How do I know that I will inherit the land? God heeft hem dus een groot nageslacht beloofd en ook het land. En dan vraagt Abraham, Heere, waardoor zal ik weten dat ik het in bezit zal krijgen? Genesis 15 vers 8. So there is a rabbinic teaching that says that at that moment that Abraham said, how do I know that I will inherit the land? At that moment was decreed that the Jewish nation would go down into slavery into Egypt. De rabbijns uitleg zegt dat op dat moment, als Abraham dus die vraag zegt, het besluit wordt genomen dat het nageslacht van Abraham in ballingschap in Egypte zal gaan. That's a very early teaching, maybe second century. Dat is een hele vroege lering, uit de 2e eeuw waarschijnlijk al. Rabbi Nachman lived in the 19th century, early 19th century. Rabbi Nachman die leefde in de 19e eeuw. And he adds to that explanation the following insight. En hij voegt er het volgende aan toe, aan deze uitleg. So Rabbi Nachman asks the question, what's the connection between what Abraham said and the decree of going down into Egypt? Dus de vraag is dan, wat is het, de overeenkomst, de verbinding tussen datgene wat Abraham hier vraagt en de ballingschap in Egypte? So he answers as follows. He says, Het antwoord is het volgende. that the land of Israel is the land of prayer. Het antwoord is dus het land Israël is het land van gebed. How do we know that? Hoe Because weten it we dat? says by Jacob that he said, this is the gateway to heaven when he awoke from his dream of the ladder. So he said, this is the gateway to heaven. We weten dat het verhaal van Jacob, als hij ontwaakt uit zijn droom, dan zegt hij dus, dit is de poort naar de hemel. And so when Abraham, because the land of Israel is the land of prayer, and I'll explain in a minute why. Dus als Abraham dat zegt, en Israël is dus het land van het gebed. When Abraham expressed doubt about God's promise, Als Abraham dus twijfel uitspreekt over de belofte van God, he can no longer be in the land, his descendants can no longer be in the land of Israel. dan kan zijn nakomelingschap niet langer in het land Israël zijn. Now, why is the land of Israel the land of prayer? I see Jacob says this is the gateway to heaven. This is the place where prayers are sent. But why is that so? Maar waarom is dat zo? Als Jacob dus zegt, dit is de poort naar de hemel, waarom is dat zo? So Rabbi Nachman explains that prayer is about faith. Rabbi Nachman legt uit dat geloof, gebed natuurlijk alles te maken heeft met geloof. Now, prayer is about faith. You can understand. If I believe, I pray. One who doesn't believe, why would they pray? Dat kun je begrijpen. Als je gelooft, dan bid je. Waarom zou iemand bidden die niet gelooft? But Rabbi Nachman also brings a proof text for that. Maar Rabbi Nachman brengt ook een bewijstekst daarvoor naar voren. And the proof text is from the book of Exodus. Exodus. In the story, chapter, let's find the chapter in a minute. The story of the war against the Amalekites. Het verhaal van de oorlog, de strijd tegen de Amalekieten. After the crossing of the Red Sea. Nadat ze de Rode Zee zijn doorgetrokken. It's chapter 17. Hoofdstuk Exodus 17. And verse 12. Vers 12.
And the Bible tells us that Moses was sitting on a rock, and when his hands were raised, so the Jewish people were winning against the Amalekites. And when his hands became heavy, so he took down his hands, and the Amalekites became stronger. Het verhaal zegt dus dat Mozes op een steen zat en bad. Als hij zijn handen ophief naar de hemel, dan had Israël de overhand. Als zijn handen zwaar werden en naar beneden zakten, dan hadden de Amalekieten de overhand. And then it says in verse 12 that Aaron, who is Moses' brother, and Hur, who his brother-in-law, so they held up his hands, one on each side. So his hands, they supported his hands. So his hands continued to be high up. And the Torah tells us, the Bible tells us, and I'll read it in Hebrew and then I'll translate it. Vayihi yadav emunah adbo hashemesh. And his hands were emunah. Emunah means faith. His hands were faith until the setting of the sun, until the sun went down. U kent natuurlijk het verhaal, maar ik lees het vers even, vers 12. De handen van Mozes werden echter zwaar en dan komen Aaron en Hur, de broer en de zwager van Mozes, om hem te ondersteunen. De een aan de ene en de ander aan de andere kant. Zo bleven zijn handen onbewegelijk tot de zon onderging. En daar heeft hij even de aandacht op gevestigd, tot de zon onderging. What does that mean, his hands were as faith? Wat betekent het dat zijn handen als betrouwbaar, als geloofwaardig waren? Because the word emunah in Hebrew, I don't know how it's translated in English or in Dutch, but the literal meaning of the word emunah means faith. De letterlijke vertaling van het woord emunah, ik weet niet precies, zegt u, hoe dat in het Engels en het Nederlands wordt weergegeven. De letterlijke vertaling daarvan is geloof. So the rabbis ask a question to answer that question. Always a question to answer a question. Er is altijd weer een vraag om de vraag te beantwoorden. Why should that be? What kind of strange thing is that? That when Moses picks up his hands, the Jewish people win. And when Moses puts down his hands, so they become heavy, so the Amalekites, who are the forces of darkness and Waarom evil, is they dat become stronger? Why wanneer should that be? Mozes zijn handen omhoog heft, dat de Israëlieten de overhand hebben en als hij ze naar beneden doet, dat de Amalekieten de overhand hebben? Is this some sort of magic? You pick up your hand and all of a sudden you win in the war? Zit er een soort van tovenarij achter? Je handen omhoog en dan gaat het goed, dan win je de oorlog en naar beneden dan niet. So the rabbis say no. Dat is natuurlijk niet het geval, zeggen de When rabbijnen. Moses picks up his hands, all the Jewish people look up to the heavens and they see. Als Mozes zijn handen omhoog heft, zeggen de rabbijnen, dan kijkt heel het volk Israël omhoog naar de hemel. And when they raise their eyes to heaven, that's prayer. En als ze hun ogen dus naar de hemel heffen, dat wil zeggen, dan bidden ze. And so when the Jewish people pray, when anyone prays, then you can be strong and you can be victorious. Dus als het Joodse volk bidt, als wie dan ook bidt, dan kun je sterk zijn en de overwinning halen. So Rabbi Nachman says, you see, faith and prayer are two sides of the same coin. Dus Rabbijn Nachman zegt, geloof en gebed zijn twee kanten van dezelfde munt. So why is the land of Israel called the land of faith? Waarom is dus het land Israël het land van het geloof genoemd? Because faith means believing in something even though the natural evidence of things might show differently. Want geloof betekent dat je dus iets gelooft, vertrouwt, ook al zal de natuurlijke ervaringen het tegendeel laten zien. I don't have to, something that I know for sure, I don't have to have faith to believe in it. Als er iets is wat ik heel zeker weet, dan heb ik geen geloof nodig om dat te weten. But something that I know, but I cannot prove, for that I need faith. Maar als er iets is wat ik geloof, maar niet kan bewijzen, dan heb ik daar geloof voor nodig, inderdaad. Somebody asked me recently, what will be the future of the state of Israel? Iemand vroeg me onlangs, wat zal de toekomst zijn voor de staat Israël? I said, I know it will be good. En ik zei, ik weet zeker dat het goed komt. He said, could you prove that? Kun je dat bewijzen?
said, no, but I believe it. Nee, ik kan het niet bewijzen, maar ik geloof het. In many ways, faith and belief is far stronger than evidence. Op veel manieren is geloof, en nog een keer geloof, een ander woord hebben wij er niet voor, vertrouwen misschien, sterker dan de ervaring, dan wat blijkt, wat in de... So the land of Israel is the land where faith is stronger than reality. Het land Israël is het land waar geloof sterker is dan de werkelijkheid. Anyone who has ever driven a car on the roads of Israel knows that you need a lot of faith to get from one place to another. Iedereen die wel eens een auto gereden heeft in het land Israël weet dat je veel geloof nodig hebt om van de ene plaats naar de andere te komen. Because not everybody drives so politely like I saw today in Holland. Want niet iedereen rijdt zo beleefd als ik vandaag hier in Nederland gezien heb. But it's much deeper than that because Maar het zit nog veel dieper dan dat. Because the fact of the return and the existence of the Jewish people in the land of Israel is one of the great issues of faith, where it has been faith over reality for thousands of years. Want de aanwezigheid, de terugkeer en de aanwezigheid van het Joodse volk in het land is een kwestie van geloof waar duizenden jaren om gebeden is, naar uitgezien is. Because 70 years ago, in the darkness of World War II, somebody would have said, it's okay, in the end, the Jewish people will come back to the land of Israel. That would have been seen as against the reality of the times. Als iemand 70 jaar geleden in die donkere periode van de oorlog gezegd zou hebben, het komt allemaal goed, er zal een Joods land zijn, die Joden komen weer thuis, dan zou dat heel vreemd geklonken hebben. But that didn't just start 70 years ago. That goes back thousands of years. Maar dat begon niet maar 70 jaar geleden, dat gaat eigenlijk al duizenden jaren terug. And that's why, looking at the Bible, all the many miracles that are told, except for those that happened in Egypt, which is a different case, but all the multiple miracles in the Bible all take place in the land of Israel. Al die veelvoudige wonderen waarover verteld wordt in de Bijbel, behalve die in Egypte hebben plaatsgevonden, maar die hebben dus allemaal in het land Israël plaatsgevonden. So Rabbi Nachman says that the land of Israel is the land of miracles. Dus Rabbi Nachman zegt, het land Israël is het land van de wonderen. Miracles depend on faith. En wonderen die hangen af van geloof. Faith is the equivalent of prayer. En geloof heeft alles te maken met gebed. So the land of Israel, says Rabbi Nachman, is the land of prayer. Dus zegt Rabbi Nachman, het land Israël is het land van het gebed. And therefore, when someone shows a lack, even a very small lack of faith, Dus als iemand ook maar een heel klein beetje gebrek aan geloof laat zien, like Abraham, zoals Abraham, because God said to Abraham, you will inherit this land. omdat God tegen Abraham zei, jij zult het land erven. And Abraham says, prove it to me. En Abraham zei dus, bewijs het mij eens. So God says, your descendants, you or your descendants need to leave for a time being the land of Israel, because if you don't have a strong enough belief and you don't have a strong enough faith, you can't be here in this land. Dan zegt God dus, je nageslacht zal een tijd lang buiten het land zijn, want als je geen geloof hebt, dan kun je niet in het land leven. Till you can rebuild your faith and your belief, and then your children can come back. Totdat je je geloof weer kunt opbouwen, weer terugvindt, dan zul je kinderen terugkeren. But Rabbi Nachman adds another very important piece. Maar Rabbi Nachman voegt er nog iets heel belangrijks aan toe. That God deals with you as you deal with him. God gaat met jou om zoals jij met God omgaat. Meaning that you have a choice whether you want to live a land of Israel-based life or an outside the land of Je hebt Israel-based de life. keuze of je een leven wilt leiden gebaseerd op het land Israël of niet gebaseerd op het land Israël. If you live what he calls a land of Israel-based life, Als je dus een leven leeft, zoals hij dat noemt, gebaseerd op het land Israël, which is a life of prayer
Dat is een leven van gebed, of belief in miracles, geloof in wonderen, of faith, geloof. then God will deal with you in that same way. Dan zal God met jou op diezelfde manier omgaan. But if you say, I don't go there, I can't go there, I want to live a life of rational, scientific proof about everything, I can't go to the place of Maar je miracles. zegt, ik doe dat niet, maar ik wil graag een leven leiden, rationeel, gebaseerd op wetenschappelijke uitkomsten. Dan is dat niet. Or the place of faith, or the place Dan of kun je dus niet op belief, die plek van or gebed the place leven, of geloof leven. or a place of prayer. In plaats van gebed. So God says, okay, that's the way you want it, then you can Dan live zegt that God type dus, of wel, life. als dat de manier is waarop je het wilt, dan krijg je dat leven ook. It's your choice. Het is jouw keuze. Now, what does that mean to live a life of faith and of prayer and of belief in miracles? Wat betekent dat? Een leven leiden van geloof en gebed en vertrouwen, geloven in wonderen? It doesn't mean that you walk across the highway and say, no car is going to hit me. That's Betekent living a dat life of miracles. je steekt de straat over, want geen auto zal je redden. Ik geloof in ik geloof in wonderen. But what it means is that you believe that each and every person, no matter what struggles they go with, no matter what crisis they have in their life, no matter how far they feel from the presence of the Creator, each and every person can get beyond that and can develop a close and personal and intimate relationship with God. Maar iedereen kan dus een hele nauwe omgang, intieme omgang met God hebben als je leeft in dat geloof, daar je leven ook op baseert. That is a life of miracles. Dat is een leven van wonderen. Meaning that even when things around me seem to be falling out of control, Dus zelfs wanneer ik het gevoel heb dat de dingen mij buiten controle vallen, sometimes getting dark donker wordt in a personal struggle, in je persoonlijke strijd, I believe and I know that if I turn to God from that place, als ik geloof en vertrouw op wat ik vanaf die plek tot God wend, that there will be a path through those troubles. dat er een pad door die moeilijkheden zal zijn. And all I need to do is turn to God and say, yes, I'm looking for you. I want you. Where are you? Alles wat ik moet doen is dus wenden tot God en zeggen, ja, ik wil u vertrouwen, ik wil met u leven. Friday night, just past Friday night, De afgelopen one vrijdagavond, of our students at the Yeshiva where I teach, in de Yeshiva waar ik onderwijs geef, Talmudschool, someone who has really had a very, very difficult life een van de studenten die dus echt een heel moeilijk leven heeft gehad, and has come through a lot of very dark places. die door een heleboel duisternis is heen gegaan. So what we do, we at Friday night we have a Shabbat meal for the Vrijdagavond hebben wij entire natuurlijk de student- sabbatmaaltijd voor alle for the studenten. student body, and different rabbis host it at different weeks. This week I hosted it with my wife. Ik was nu aan de beurt om daar de gastheer te zijn. Iedere week is dat weer een andere rabbijn. And we sit together and we talk and we sing and we share our experiences of the past week. We zitten bij elkaar, we zingen en we vertellen elkaar de ervaringen van de afgelopen week. And it's usually over pretty late. Het wordt meestal behoorlijk laat. And it was over so late that my wife went home early. Het was zo laat dat mevrouw al naar huis gegaan was. And at the end, it was really close to midnight. We finished, and I started walking home. I live about 300 meters from the Tegen school. middernacht stopten we en ik liep naar huis. Een paar honderd meter woon ik van de school af. It's not a long commute. Het is geen lange tocht. So I started walking home, said goodnight, Shabbat Shalom. Dus ik ging naar huis, ik zei Shabbat Shalom. Started walking home, and when I got halfway home,
one of the students came walking up quickly behind me, this young man that I spoke about. En toen ik halverwege was, kwam die jonge man waar ik het over had heel snel achter me aan, haalde me in. And he said to me, I can't go on. En hij zei, ik kan niet verder. And we sat down, there was a bench right there. Er stond een bank en we gingen zitten. And he talked for a couple of hours. He shared, he's a new student in the yeshiva. We hebben een paar uur daar met elkaar zitten praten. Hij is een nieuwe student in de yeshiva. And at the end he was crying. He was saying, I can't. There's too much darkness. He's struggling with a lot of En hij huilde, personal. hij zei, het is te donker, ik moet Family. veel duisternis heen, veel moeilijkheden ook in de familie. And I said to him, do you believe in miracles? En ik zei tegen hem, geloof je in wonderen? So he said, I think so. Ik denk van wel, zegt hij. I said, I'll tell you a story. Ik zal je een verhaal vertellen. Rabbi Nachman of Bratslav had a student. Rabbijn Nachman van Breslau had een student. And his main student is known as, his name was Natan, which is also my name. Die student heette Natan, ook mijn naam. And this Rabbi Natan was a very unique person in his own right. Deze Rabbi Natan was een heel unieke persoonlijkheid. And one time Rabbi Natan was sitting with a number of other followers of different Hasidic rabbis. Op een gegeven moment zat hij bij elkaar met een heleboel volgelingen van verschillende Hasidische rebbes. And everyone was telling about the miracles and the wonders that their master, that their Rebbe had done. Iedereen was aan het vertellen over de wonderen die hun rebbe verricht had. One said how his teacher, his Rebbe, can heal sick people that come to him and he prays and they're De een healed. vertelde dat zijn rebbe zieken kon genezen die bij hem kwam. Hij bad voor ze en ze genazen. And another told about his Rebbe did some other miracle. Een ander vertelde weer andere wonderen van zijn rebbe. Everyone went on great length about the miracles that his Rebbe would do. Ieder weidde uit over de wonderen die zijn rebbe deed. Rabbi Nachman didn't do miracles. Rabbi Nachman heeft geen wonderen gedaan. So they turned, all of these different people turned to Rabbi Natan. Dus al die verschillende mensen die wenden zich And naar Rabbi Natan. they said a little bit, they were laughing at him. They said, so you don't have any stories about the miracles that your Rebbe was doing? Dus ze lachten er een beetje uit. Jij kunt niks vertellen van de wonderen die jouw rebbe heeft gedaan of doet. He looked at them, he said, I am the miracle of my Hij Rebbe. keek ze aan en zei, ik ben het wonder van mijn rabbijn, van mijn rebbe. Because the growth and the struggles that I've gone through, and I've come out and become a different, better human being, that's a living miracle. Want alle moeite waar ik doorheen gegaan ben en hoe ik gegroeid ben, dat is een levend wonder. So I told this young man, said, if you believe in miracles, you're the miracle. Dus ik zei tegen die jonge man, als je gelooft in wonderen, jij bent het wonder. You just have to believe in it. Je moet er alleen in geloven. So we'll see whether it worked or not. That was Friday night, I don't know. Ik moet nog zien of het werkt. Het was afgelopen vrijdag, we zullen zien. However, the sense and the belief that I can change as an individual, that I can overcome all of the issues that I'm struggling with, that I really can be a better person. Maar het vertrouwen, dus het geloof dat ik al die moeilijkheden kan overwinnen en dat ik echt een beter mens kan worden. On an individual level. Op individueel niveau. And on a society level. En ook wat de maatschappij betreft, op maatschappelijk niveau. Those are miracles. And in order to be able to really believe in them, a person has to be deeply connected to the land of Israel. Dat zijn wonderen en om die wonderen te zien en te bereiken moet iemand heel diep verbonden zijn met het land Israël. Which is why Rabbi Nachman, who lived his whole life in the Ukraine, Rabbi Nachman, die zijn hele leven in de Oekraïne gewoond heeft, used to say, everywhere I go,
I'm on my way to the land of Israel. Die zei dus, overal waar ik heen ga, ben ik altijd op weg naar het land Israël. Because that is the primary spiritual reality of my life, even though I'm living in the Ukraine. Want dat is de principiële manier van leven, ook al leef ik nu in de Oekraïne, woon ik in de Oekraïne. So what I try to teach my students is that the more you are connected in a deeper, more powerful way to the land of Israel, the greater your belief in miracles will be. Dus ik onderwijs mijn studenten hoe sterker je geloof is in de wonderen in het land van Israël, hoe sterker ook jij zult zijn. And the proof of your connection to the land of Israel is in your ability to pray. En het bewijs van jouw verbondenheid met het land Israël ligt in jouw bekwaamheid, in je mogelijkheid om te bidden. Which is why Rabbi Nachman invented, maybe that's the wrong word, but he came up with this idea of a type of prayer. Daarom kwam Rabbi Nachman naar voren met een manier van bidden, which in the Jewish world he's very well known for. Waar die in de Joodse wereld heel bekend is. Hij is daar heel bekend voor in de Joodse wereld. Which is called hitbodedut in Hebrew. Dat is hitbodedut. Hitbodedut means from the word boded, alone, to be alone. Dat betekent alleen zijn. Because a person is never really alone. Een mens is nooit echt alleen. And what he taught his followers is to be able to find a few minutes in every day. En wat hij dus zijn volgelingen leerde is om elke dag een paar minuten te vinden om alleen te zijn. And to talk to God. En tot God te spreken. In the same way you would talk to a friend. Op dezelfde manier als je tot een vriend zou spreken. Sharing with him. Delend met hem. Your concerns. Je zorgen. Your worries. Je zorgen. Your yearning. Je verlangen. Your crisis. Je crisis. Your lack of whatever. Gebrek waar dan ook aan. In whatever language you speak. In welke taal je ook spreekt. In classic Jewish prayer, there is a very formalized mode of prayer. Het klassieke Joodse gebed is heel erg geformaliseerd. De manier van bidden. And that has a lot of value also. Dat heeft ook een heleboel waarde. And this is in addition. Maar wat dit is, dus wordt eraan toegevoegd. And there's actually been a lot of criticism of the Bratslav tradition of this type of personal prayer. Er is in feite een heleboel kritiek gekomen op deze Breslau manier van bidden. Because people say, God is God. How can you talk to him like you talk to your friend? You have Als to mensen talk to zeggen, him. God is God, hoe kun je tegen hem spreken als een vriend? You have to talk to him as you would talk to a king. Or as Je you would moet talk hem to aanspreken zoals je een koning zou aanspreken bijvoorbeeld. important personality. In elk geval een belangrijke persoonlijkheid. Using formal language. Dan moet je formele taal gebruiken. And here you can talk to him like you talk to a friend. It's not appropriate. En dan kun je dan tot hem spreken zoals je tot een vriend spreekt. Dat kan niet, dat klopt niet. And for 200 years, Rabbi Nachman's followers have been saying, appropriate, not appropriate. This is the way to build that connection. 2 eeuwen lang hebben dus de volgelingen van de rabbijn gezegd, passend of niet passend, dit is de manier waarop wij bidden. Now, to be standing in a room of people who define themselves as supporters and lovers of the land of Israel. Als ik nu sta dus te midden van een publiek van mensen die zichzelf definiëren als mensen die van Israël houden, is like standing in a room of people who are followers and lovers of prayer. Dat is net alsof ik sta in een gezelschap van mensen die van gebed houden. And like any equation which has 2 sides to it, Er zijn natuurlijk altijd 2 kanten aan. you can strengthen the equation by strengthening either side. Je kunt allebei die kanten versterken. So if a person
redoubles their efforts to be supportive of the land of Israel, Als mensen dus hun activiteit op het land Israël te steunen verdubbelen, that will inherently strengthen their ability to pray. dat zal zeker ook hun mogelijkheid om te bidden sterken. And if they strengthen their ability to pray, En als zij dus hun mogelijkheid om te bidden versterken, that will also strengthen their support and their ability to support zullen the zij land of dus Israel. ook hun steun aan Israël versterken daarmee. Now, I don't have to say here, but I'll say it anyway, Ik hoef het hier niet te zeggen, maar ik zeg het toch. that supporting the land of Israel means supporting the place of the Jewish people in the land of Israel. Dat steunen van het land Israël natuurlijk betekent het steunen van het Joodse volk in het land Israël. Because a land without its people is very empty. Want een land zonder mensen, zonder een volk is leeg. But a people without its land is like a lost soul. Maar mensen zonder land, dat is een soort van verloren ziel. Okay. Any questions? Israël nieuws via WhatsApp. Meld je nu aan via cvi.nl/WhatsApp.